welkom. Hij in zijn vriendenkring bij de Zwijgelkustbouw van Vastelovensvereniging De Keerteleers. Hij achter ons in de hel, daar is het, zoals ik al had gezegd, aan het rommelen en aan het roken. En daar is die temperatuur steeds verder naar boven het gaan. Onze nieuwe Jeugdvorst Lucifer 2012 kunnen presenteren en u allemaal hij in zijn vriendenkring. Proclamatie Jeugdvorst Lucifer 2012. Wij Jeugdvorst Lucifer van de Keertel, hoog uitverkorene der Steiler Blagen. Tegelse strik van groep 7 op de Sint-Jozefschool. 11-jarige afgod van alle duvelinnetjes en opperduvel in het bouwen met Lego. Verdienstelijk lid van de Tegelse Sjaakvereniging. En duvels kon je judo bij Judoclub Stoffels. Grootgebracht met vastelovensklanken van pap en getogen op de gewinste weg. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Daar is het aan! Daar komt het aan! Jeugdvorst Lucifer 2012! Julian de Moor! Jeugdvorst Lucifer 2012, Julian de Moor! Een goeie Jeugdvorst Lucifer, die heeft natuurlijk ook zijn eigen persoonlijke motto. En Julian zal de jeugdvastelovend hier op stijl van Vastelovensvereniging De Keerteleers voorgaan onder het motto: mijn klumpjes aan de kank, nou de duvels scepter in de hank, is ondertekend Jeugdvorst Lucifer 2012, Julian de Moor!